Zwaaigod. Efter café Zeldenrust heeft het Zwaaigod. Ja, dat rein turfskipper leidt als dat een van de brekken uit de Zonnelerveerdel woont. Plat en breed ombranje en zo snel is die slettenveert, hier en sleet. Maar het oerskekker leert in het god. En soms vaar ik in wolkjes zonder wolroeren maar een vlot trouw die smellens naar het onthavende Zwaaigod daar. Ik weet wat dimt betjut, maar nog ren ik over de schippenpeel. Slaan de sek mijn zin, al roepen jawel, het Zwaaigod giet dicht. Elk van ook maar een oliestook, was er licht. Doe mijn atje efter dat café van Tuninga. En dan ze zei dat ik geen broekje aan haar, komt in die regels net voor. Het wie was haar. Kom ik nou weer op dat plak van dat Zwaaigod, ja, dat rein skipperlui, dan waaien mij wat wolkjes in de hemelholle om. En vergeet dat er zo'n bungalow stiert. Verzak het in niet, is wel het laatste wat ik denk. In het verlet van Otje heb ik me langer als zo'n is verzet. Want toen het Zwaaigod echt dicht is, weet ik wat zij zei. Maar dat ik net wast, viert ik. Dat efter café Zeldenrust is het Zwaaigod. Wat praat had van dimt, die zei maar wat.